Ah, dag Heidi. Hey, hallo. Go Summerproof. Ja, we gaan vandaag yoga, maar wel een hele speciale yoga. Ik heb al geyoga, de gewone, maar dit is echt wel heel raar. Ah, kijk, mijn zus is er. Ah nee, toch niet, toch nog niet. Hey. Oh. Ik wist niet dat ze meekwam. Ja, ze komt mee. Want zij heeft dit al gedaan en ze vond dat leuk. En ik dacht, ik ga dat ook testen. Aangenaam. Hallo, ben je al? Hallo. Ja, want het is belangrijk dat die niet te laag hangen, want het gaat dus soms naar boven gaan en dan val je op je hoofd. Je doet een dubbel en dan doe je nog eens dubbel. En dan ga je ervoor staan en je trekt je naar beneden. En nu zie je dat je er niet in springt, want als je dan te ver springt, dan spring je ernaast. Nee. Ja, oké. Als je voeten bij elkaar houdt, je maakt een salto. Ja. Dus vanaf het moment dat je naar achter gaat, doe je die benen open. Dat je als je naar achter gaat, dat die knieën breed zijn als je doek. En dan kun je die voeten haken. En dan weet je of je hoofd op je grond komt. Goed? En nu? Nu durf ik er niet meer uit te komen, dat ik er niet meer in geraak. Dus yoga met een soort van seksschommel. Dat is een hangmat, dus zeg. Dat is een hangmat. Dus je hebt Yes. buiten en binnen met voordat die doek je helpt. Maar als je dat ziet als stimulatie in plaats van als pijn, dan is het heel makkelijk te verstaan. Ik ga niet van hieronder, jongen. Allee, even naar boven. Naar boven. Heeft geduld nodig. Je kunt het goed, hè? Amai. Tijdelijk. Hey. Ik ben Batman aan het doen. Is Batman? Batman. Ja, dat is Batman. waar. Ja, zie je die keirood? Ja, het voelt echt heel goed. Seriously. Echt waar. Batman rules. Doet hij zo? Volgens mij doet hij gewoon niet zo. Was het tof? Dat is super tof. Maar het ziet er niet vermoeiend uit, maar... Het is het wel. Het is echt vermoeiend, maar het is wel heel tof. Echt waar. Ik denk van alles wat ik nu, dat meen ik, de afgelopen weken heb gedaan, dat ik dit het tofste vond. Jij wint. Q music. You make us Q.